Ja, Jorrit, ik heb vooral met de eerste helft, met Vlagen, een heel leuk voetballend elftal gezien. Ja, klopt wat je zegt. Ik denk dat het bij Vlagen was. Ik denk dat er nog genoeg dingen beter konden, maar ik denk dat je wel hebt kunnen zien de dingen die we trainen en waar we mee bezig zijn, dat die wel bij Vlagen inderdaad aardig gingen. Jullie hadden de eerste helft eigenlijk heel veel controle op het spel. Toch krijgt VVV dan twee hele grote kopkansen. Kan je dat verklaren? Is dat iets wat echt eruit moet? Ja, natuurlijk moet dat eruit. Dat is natuurlijk altijd. Kijk, kansen die je tegen krijgt, die mogen niet gebeuren. Alleen wat de lastige aan VVV is, laat hij eigenlijk gewoon voetballen. En op het moment dat je voelt dat je controle hebt, wat je zelf al aangeeft, dan moet je wel ruimtes weggeven. En ze laten onze centrale verdedigers veel open, waardoor we eigenlijk heel veel ruimte weggeven. En dat is waar zij op loeren natuurlijk. Iedere keer als wij in verliezen zijn, ze er direct uit met een paar man. Dus ja, wat je zegt, het moet eruit. Maar dat is denk ik wel het gevaar waar je bij VVV tegenaan loopt. Je moet altijd gewoon zorgen dat je, als je de ballen hebt, altijd waakzaam bent op hetgeen wat ze doen in een counter. En dat zag je wel een paar keer, ook tweede helft. Ja, dat het lijkt alsof je de bal hebt controle hebt. En dan één verkeerde bal, je verliest hem en ze staan voor de keeper. Dus dat is zeker iets waar we waakzaam voor moeten zijn richting de competitie. Ja, je wint als ploeg met 2-1. Als aanvoerder ben je tevreden? Ja, overwinning is altijd lekker. Kijk, natuurlijk, het gaat op zijn week pas om de knikkers. Maar winnen is altijd lekker. Ja, bij Vlagen wel tevreden. Ik denk dat we een redelijke pot gespeeld hebben. Sinds lange tijd ook weer, toch voor de meeste jongens 90 minuten. Het is toch wel weer wennen na een aantal maanden. Kijk, je kunt zo hard trainen als je wilt, want dat doen we heus wel. Maar ja, wedstrijd is altijd anders. Maar ik ben zeker tevreden met de overwinning. Er zit weer publiek op de tribune. Er mag niet gezongen worden. Er wordt wel geklapt, dat heb je wel gehoord. Is er al een heel verschil met geen publiek? Ja, de beleving is natuurlijk altijd jammer dat het stadion niet vol zit. Want je merkt het natuurlijk wel. Normaal als voetballer, in ieder geval ik heb dat, dan kom je het veld op en dan voel je die beleving vanaf de tribunes ook mee. En dan geeft wel adrenaline. Dat is nu niet, maar in ieder geval ik ben blij voor onszelf, maar ook vooral voor de mensen dat je in ieder geval iets kunt. En ja, we zullen maar zeggen, beter wel mensen dan dat er geen zijn. Maar in ieder geval wel weer vooruitgang dan 0 mensen die er waren. Ja, ik moet het toch even vragen. Jij blijft gewoon Fortunees? Ja, dan zijn we weer met een goede vraag. Nou, voorlopig ben ik gewoon hier. En ik heb het eerder al aangegeven, ik heb het gewoon goed in mijn zin hier. Dus ik hoef hier niet per se weg hoor. Maar goed, als er mooie dingen komen en... Er is op het moment is er nog geen concrete interesse? Zover ik weet niet. Nee. Top.